Het hele weekend had er oerlis west tussen de drie partijen. Brekpunt, uitverhouding van de keepsnijn. De ChristenUnie stemde vliene week het zien, wils de partij jeder voor wie. Nevens de ChristenUnie is de enquête, die de basis vormt voor de uitverhouding van de keepsnijn, net representatief. De enquête zou dienwijs op keepsnijn en daar toch alleen nog maar vaststanders bereikt hebben. Het CDA en de FNP vinden dat de ChristenUnie daarmee net eerlijk is in zijn argumentatie voor de stem. We hebben de heer Verweda tot vorige week donderdag tot aan de raad toe gezegd van je mag tegenstemmen. Dat vinden we, daar gaan we mee akkoord. Ondanks dat je handtekening eronder staat, daar kunnen we ons iets bij voorstellen. Maar dan moet je wel met het eerlijke verhaal komen. En dat is dat je teruggeroepen bent door je leden. Dat was acceptabel geweest. En dat weigerde die. Elke een heeft zijn uitles. En de Zwarte Piet die moet ergens terug te komen. Wij bieden oplossingsgericht en we hebben gezegd van wij lezen uw verklaring aan. Dat doen ze graag en dat wie net genoeg. Gevolg is nou dat de ChristenUnie net meer op het plus zit. Verweda denkt net dat de achterban hem daar drok om uitje zal. Voor u is het principe is het allerwichtigste. En wij zijn blij dat wij nou principieel gestemd hebben. En daar wieken we net meer van af, want ja, dit avontuur dat heeft dus een grote verdriet kosten. CDA en FNP moeten nou om zijn naar een nieuwe leefde, of zullen ze de machine Biden uitkomen. We hebben de meerderheid, maar onze voorkeur gaat uit om er een derde partij weer bij te zoeken. Vrijdagmiddag hebben we de fractievoorzitters van de andere partijen allemaal uitgenodigd om het gesprek hierover aan te gaan.